B, A, C. Hé, wat maakt wij elke? A, B, C, D. Oh, Zit daar. A, B. goeiemorgen. Een naaie dag, een naaie vlog. Poeh, pittig nachtje. Het was hartstikke leuk gisteren. We hadden lekker eten met z'n allen. En de jongens, de bandjes op bed. En ik helemaal net vernam de jongens. En nog even lekker gezellig zitten. Hapje, drankje. En toen had ik lekker gedoucht. En dan ben ik op bed gegaan. En midden in de nacht werd Ildo wekker. Nou, dat doet ze eigenlijk haast nooit. Maar kuchelen, wasje, heel benauwd. Dus het was best wel sneu. Dus Jelke en ik gaan vannacht iets van, ik denk wel 2 uur, misschien wel 2,5 uur met haar in de weerwest. We tochen echt dat ze spuit hier. Wie gelukkig net, maar wel echt een beetje kokhalsje. Nou ben we nog naar beneden geweest. Hebben we even lekker verschinnen en even mooi met haar des zitten. En toen hebben we weer een bedje liggen. Toen had ze haar gelukkig weer deeljoen, maar heel wat smoeltje, heel benauwd. Nou, en vanzelf ga ik het puffje net maken. Dat ga ik net onthouden, want het ging heel best lezen. Maar voor de rest van de nacht had ze verder wel goed slaapt. Wel wat benauwd, maar wel goed slaapt. En wie ik nog even slaapt, gelukkig. En nou van de morgen ga ik haar wekker maken. Want ik denk, ik wil wel dat ze weer wat in de gewone ritme komt. En we zullen aan naar het zwembad. En even zien hoe het gaat. Maar volgens mij is ze er wel weer. Dus dat was uw nacht. Dus dat is iets minder. Ik had zwemspullen alleen kleerzacht, handdoekjes, zwembroeken en ik ga nog lekker met chill pakken hoor. Ik denk dat ik zou gewoon in gaan en dan gaan ze lekker zwemmen met de hele familie. Ik had er zin in, zaak ik. En ik geloof dat Zaken en de grote jongens aan ze nog van de middag, wat de liedjes lezen, nog even naar dat klim ding. Dat dit, hoe noemt dat? Zo'n survivalbaan ding, zo'n grote klim ding. Dus misschien dat we dat vanmiddag nog even door. Nou ja, in elk geval, het lijkt het schitterend waar. Het is nog betierd en het zintje breekt al mooi terug. Dus de jongens zijn lekker boeten aan het voetballen. We hadden een ontbijt achter de kiezen. Een hele grote groep, maar echt heel erg gezellig. Dus er is een saunatje, dus misschien dat ik op een namiddag of jullie nog even lekker in een sauna of in bad gingen. Even een beetje werden die oertjes van vannacht inheljen, zeg maar. En ik hoop dat ze vannacht dus gewoon wel haar deel houdt. Dat hoop ik maar. Nou ja, we zullen zien. Ik zie mijn vierde kleermaatje het spul op een benen smieten en ik ga aan op naar het zwembad. Beb is al met de jongens vooruit. Hier is het klimparadijs. We hebben vanmiddag een shitwollig. Ik denk trouwens als die er van opjaar was, dat ik dat zou wat zag. Dat er een begeleider of iets bij mat, maar we zullen wel zien. En de glierbaan. Het is hier echt super mooi. Hey Timo! Ja, hier in de molen. Lekker hoor. Oh, lekker bubbelbad hier. Oh, heerlijk. Lekker zwemmen jullie? Nou, samen Sjurgens is er wel bij. De oude, vertrouwde Ildo Marenblik. A few moments later. Oh, het zwembad is pas om 10 uur hier. Dus je mag nog correct even wat tiert. Het is haast 10 uur. Maar ik denk dat ik je wel even chillen. Hoe mooi het hier is. Hier is een soort watersboord. Waterstuur. En het lijkt het correct of... doen waars hier een beetje in een oud dwarpje van Jertiet, zeg maar. Zou dit wel heel mooi omgekleed en hier? Mijn naam is Johannes Ludovicus. Johannes. Zo het eiland Texel. Och, wat grappig. En de oren ben jullie ook bij de grote waterstuur. Even zien. Oh, shit. Dit is wel heel leuk. Wat hebben we hier al je zakelijk tussen? Kijk. Oh, speeltje. ABC. Stil jongens. Letters van je kleur in het juiste volgorde van het alfabet. Oh, jullie bij ons liggen? Wat maken we overal? Oh, hier. Hier. Wat maken we eraan? Ik snap het net. B. Oh, oeps, fout. E. Wat maken we eraan? B. Wat is zij, maken we eraan? Ja. Waar is de volgorde? Hè, ik stoor het. Oh. E. B. A. C. Hè, wat maakt wij elke? A, B, C, D. Oh, Zit daar. A. B. C.
D. Doet er het? C. Oeh, wat nog wat. Dit is reed. Zit daar. E. K. Ja, oh! Oh. Wat is dit dan? Oh, dat is tafeltennis. Wat is dit? Een kubus. Het is toen toch? Want er zit een gliebaan. Jongens, jij hebt zaken systeem. Wat zaken is systeem haast kwijt, hè? Verdikken. Ik denk dat er zo in klimmen moest. Hoe Zit er maar die los, denk ik. Oh ja. Komt jij weg? Komt mijn Mac. Nou, Hallo. hallo. We moeten hierheen klimmen. Wil wat naar Pat Hok? Hallo. Net vallen, hè? Zit je al bij de glierbaan zaken? Ik ben bijna bij de gliebaan. En door Renzo, hoe gaat dat? Ik ben bij de zaken. Dit is... goed. Lukt het, jongen? Maar er wel op tinken, het is onder een beetje weerd. Oeh, het is... Ja! Wat is er, zaken? Hallo! Hier stond high five die in zaken. Zaken, jou, de soort van de glierbaan? Maar de bal? Ja. Wat mij die? Ja. Dan komt met me die. Zo, wij gaan weer op naar het hoesje. Ik denk dat dit famke wel waardig is. Hey. Dit weer leuk. Krijg je toch maar lekker een fles en dan is het bed. Dan denk ik, met me even lekker chillen. Ik zit even wat zaken is. Oh, die is alweer in de waterstuin, denk ik. Dat is wel lekker, hè? Dat ze dan zo groot zijn dat ze zelf wel tussen komen kunnen. Hé, dat is een soort kartbaantje of zo. Hé, zaken. Hoe werkt het? Oh, materieelteam. Ja, money. We zijn heel mat op bed, maar was toen nog even je boatje? Mijn huid? Hier boven? Nou, maar de grote jongens, met Timo en zo. Ja. En dat je hem daarna zelf in het hoesje komen. Maar ik wil hierin. Ja, ik wil ook wel eens wat. Maar ik heb wel even van de middag wat de jeelt bij, oké? Oké. Maar was toen je nog badje, was mij het hoesje? Nee, net dus. En dan van middag hierheen wennen. Ja. Nou, dan gaan we nou naar het hoesje, hoor. Ik kan heel door bed. Ja, wij gaan op naar het hoesje.